Ja, gewoon voor de eerst verliefd op de juffrouw, hè. Dat is ook zo'n klassieker. Ach, Ja, Ja. juffrouw Cynthia, ze loesters. Oh, Moest me nog steeds bellen. leeft hij nog? Ik mocht toppen, zeg. Dat Oké, horen ja. we- Toppen! Ja, horen een vette, ja. Ja? Ja. Ook in het verleden tijd, Kalle. Dat woorden Ja, zetten. ik heb 20 jaar in een magazine. Ze Geen zal op idee. Facebook hebben. 20 Even jaar, opzoeken. man. Ja, even Ik ben er 30 opzoeken. jaar. Juf Cynthia. Op Dat is Facebook. een shout-out. Oh, Zo bij juf Cynthia. oh god, jeetje. Nee, maar dat was basisschool, door groep 4. Ja, Dan kan maar ze nog een shout-out. ASO Dan doen. best Kan ze nog een shout-out doen? Maar 30 Paul jaar is niet zo geleden. van de... Maar nee, doe het. Wat is er? Nee, ik hoor even bij juffrouw Ja. Cynthia en gedacht. Ik hoor even helemaal weg. Weer over ASO's en zo. En toen dacht zat het nog over school ging, maar... Shout-out naar juffrouw Cynthia. Hadden we verdelen. Ja, leuk. Ja. Ja, we dit is het hebben grapje nog wat ik steeds zelf maakte in de aflevering van de De middelbare kruisbandtrui school. nog! Ja. Ja, Ja, iedere jongen is toch een keer verliefd geweest op de juffrouw, of niet? klopt. Tenminste, als je een Zeker. beetje mazzel hebt, Ja, zwaar. nee, we hadden Als ze een mazzel stagiaire. hebben, zo. Ja, dat kennen ze ook allemaal van die Ja. minder knap dat juffrouwtjes hebben. Ja, van een stagiaire. Juffrouw Romy, denk ik. Dat Oeh! Ja. Lekker man.